Yo, dan mensen, tof dat jullie kijken naar gloednieuwe video op mijn kanaal GamesReview. En in deze video ga ik een tutorial maken hoe je simpel een logo kan maken in Adobe Photoshop. Link zal ik even in de beschrijving staan van iemand die uitlegt hoe je het programma kan krijgen. Dit gebruik ik als voorbeeld, dus let's fucking go. Okay, zo mensen, de eerste stap is we gaan naar File, naar Nieuw. En dan krijg je dit mooie vierkantje in en hier kan je zeg maar je werk area maken. Bijvoorbeeld wat je hier ziet, deze grootte gaan we niet gebruiken voor het logo. We gaan een grootte gebruiken, wide 500, height 500. Deze twee laat je pixels en de background content zijn volgens mij normaal op wide. Zet die even op transparant en dan klik je op OK. Wat we nu als eerste gaan doen is, we gaan een tekst toevoegen en dan klik je hier op de T of een T op je toetsenbord. Klik je op je scherm en typ je iets in. Ik gebruik voor het voorbeeld Games for Real. En ja, want ja, dat is gewoon mijn kanaal. Dus we gaan gewoon hier, hots, we zetten de tekst neer. En we gaan even een font kiezen die een beetje mooi erbij past. Ik vind deze Alba Matter altijd wel vet. Links zal ook even in de beschrijving staan van de font. En dan moeten we hem even goed neerzetten waar we willen. Zoals je nu ziet is die iets te groot. Wat je dan gaat doen is je drukt Ctrl T. En dan kan je hem iets kleiner maken. Dus je gaat helemaal rechts onderin, je houdt shift in en je sleept met je linkermuisknop hem wat naar beneden. En voilà, hij past nu perfect erin, dan druk je op enter. En nu staat er games, maar ik wil games for real erin hebben. Dus we gaan deze layer gaan we even kopiëren. Dat doe je simpelweg op Ctrl J. En nu heb je twee van die layers. Je ziet hier ook games copy. Wat je nu moet doen is gewoon iets naar beneden slepen en dan heb je hem al. En ja, ik wil niet games, het is games for real. Dus we gaan natuurlijk dubbelklikken op deze T en we typen hier for real neer. Nou, klik je weer hierop en dan sleep je hem iets waar jij hem wil hebben. Nou, ik vind dit wel, ja, dit is wel een goede plek, though. En nu denk je van, het is een beetje saai, kan er niet wat anders bij? Natuurlijk. En wat we nu gaan doen is, let goed op, want dit is misschien wat moeilijk. Je hebt deze layer geselecteerd, selecteer ook de andere en druk Ctrl E. Zo voeg je ze samen. Ga nu rechtermuisknop en dan blending options. Dan krijg je dit mooier, ja, dingetje waar je allemaal kleurtjes kan veranderen. En wat wij gaan doen is, we gaan naar stroke. Nou, oké, zie je een mooi lijntje, zo'n zwart lijntje eromheen. Het ziet er al wel wat beter uit, maar dit is niet wat wij gaan doen. We gaan naar color en we zetten deze op wit. Nou, zie je het een beetje. Ik heb niet echt een achtergrond nu. Die kunnen we misschien zo wel toevoegen voor de, dan kan je het beter zien. Oké, waar we de size op gaan zetten is een beetje een raadsel. We gaan gewoon kijken hoe die mooi staat. Ik denk dat die zo is die eigenlijk wel nice. Dus een iets dikkere rand zie je. En je ziet hier twee gaatjes. Dat gaan we nu oplossen. Je klikt op oké. Ik voeg even een achtergrondje toe. Zo, ik heb even een achtergrondje toegevoegd. Zodat je het logo wat beter kan zien. En wat wij nu gaan doen is deze twee gaatjes hier opvullen met wit. En dat doe je simpelweg. Je gaat hier naar het potloodje. Je gaat hier naar het vierkantje en je zet die op wit. Zodat je met het potloodje wit kan schrijven op het logo. En dat doen we hier. Je zoomt iets in. En je gaat gewoon met linkermuisknop. En hier klik je ook één keer bots. En nou zie je geen blauw stukje meer ertussen komen. En je ziet hier dat ik expres een beetje een soort gat heb overgelaten. En daar kunnen we wat het logo mee opvrolijken. En dat is zeg maar de gaming console en de muis zetten we daar neer. Heb ik ook in mijn logo van nu. En dat gaan we nu erbij doen. Je gaat naar File, naar Place. En je zoekt gewoon op internet controller PNG of gaming mouse PNG. Zoiets moet je opzoeken waardoor je deze foto's krijgt. We nemen deze controller. En je ziet dat hij heel groot in beeld staat. Dus wat je gaat doen is, je houdt shift weer in. Linkermuisknop en je sleept hem weer naar boven. Zodat hij zo klein mogelijk wordt zoals hoe jij hem wil hebben. En we slepen hem hier gewoon in. Wat mij leuk lijkt is dat snoertje van deze controller zeg maar in de M gaat. Zeg maar. Wat, zeg maar zoiets. Het ziet altijd wel grappig uit, zodat hij aangesloten is op je naam. Het ziet altijd wel grappig uit. Alleen hij is zwart. En dat maakt niet uit bij welke foto je kiest. Die ik heb gekozen is zwart. Dus moeten we hem even weer blauw maken. En ik doe dat altijd heel simpel. Ik ga naar dit. Ja, wat is het eigenlijk? Een soort, ja, soort spuitje lijkt het wel. Je klikt met de linkermuisknop op het blauwe gedeelte. Hier zie je nu een vierkantje veranderen in blauw. Klik je daarop en je kopieert deze code. Wat je nu gaat doen is rechtermuisknop op de foto, blending options. En dan krijg je dit mooie dingetje voor je en ga dan naar color overlay. Nou zie je dat die rood is geworden. Je gaat naar deze kleur rood en je kopieert je plakt eigenlijk je kleurtje er weer in. En nou zie je dat die ook net zo mooi blauw is als de tekst.
Wat we nu nog toe gaan voegen is een muis. Dus we gaan weer naar place en we gaan de muis, deze muis. En die, ja, het is gewoon hetzelfde verhaal, weer kleiner maken. Hots. En we gaan ook weer naar die M connecten. Dus hots, draai hem eventjes. Iets zo. Hoppakaas. Enter. Deze is natuurlijk ook niet mooi blauw. En ja, dat gaan we nu veranderen. Dus hop. Blending options. Color overlay. Rood. En je paste je dingetje weer. Bats. En kijk. Je hebt eigenlijk een perfect mooi clean logootje. En je kan nog van alles aan doen. Je kan de kleuren veranderen. Je kan hem rood maken. Maar niks uit wat. Dit is wat wij hebben gemaakt. En het is best wel simpel en snel te doen. Dus hopelijk hebben jullie hier wat aan. En misschien maak je een super tof logootje voor jezelf. En dan hoop ik dat jullie deze video leuk vonden. Handig vonden. Vergeet dan niet zeker een blauwe duim omhoog. Zou ik super tof vinden. Abonneer op mijn kanaal. En dan zeg ik tot bij de volgende video. Later.